Oeterbeek is de hofkapel. Jongen, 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 wat een hemdingstel. Ik heb er maar één gezien, die hangen op de heupen. Nou, Ik zie het. heb je dit gezien? Kijk eens even met die draaien met de heupen. Ja. Draai eens even met die heupen. Ja, moet je kijken. Dat ziet er mooi uit. Die wel, moet eens kinderen komen kijken. Hè. Gewoon niet doen, dat is een samba. Tijdens jongens toen we binnenkomen, Ja. toen zag ik toch een kip. Die kip? Ik dacht een kip, die ken ik. Hé, Alhoewel. dat steekt er toch. Hé, nee, overaan is Dat dat. is het toch niet. Is het nou niet? Dat is niet door. Is het nou niet? Nee? Die kip. Ja, nee, dat klopt. Trouwens, is het nu? Is het nu? Of is het niet? Samba! 1, 2, 3. Ja, maar ver. Is het er nu? Of is het er niet? Dat is een draaien. Tweede handen goed naar de vuur. En ik dacht, is het een no of is het een nee? Ik dacht dat ik niet hoor, zo niet en even dat vuur. Tot dag in, is het een no of is het een nee? Ik wou dat je ijs maar open, maar ik wilde doen. Ik dacht dat je niet wil, ik zeg zo in de land. En gewoon dat ik zo naar de hoofd. Want toen bleek dat het ten vlakke van die draaien. Al de hekjes. Ik kom het zo ver aan de wijk. Zingen. Is het een doel of is het een nee? Ze zijn allemaal geschminkt en bevrijd. Gewoon zingen. Is het een doel of is het een nee? Ach, niet ook kan er niet zingen, ik vergissen. En dan is het een doel. Wie is het vaste op het zee? Is het een doel of is het een nee? De Brussel doet je open en die staat tegen de bureau. Is het een doel of is het een nee? Ik wist namelijk niet of ik de goeie mevrouw. Dus ik dacht, is het een doel of is het een nee? Sean is dat helemaal ding van leven dan de en iedereen de 4 stonden niet voor de voet. En de kassen, de zakken doen de lijst. Nee, dat is verder als we hier gezegd zijn. De hekjes. Ik kom het zo ver aan de wijk. Gewoon zingen. Is het een doel of is het een nee? We zijn allemaal geschminkt en bevrijd. We zingen. Is het een doel of is het een nee? Ach, wie ook al willen wie zich niet vergissen. En dan denkt ze, is het een doel? Wie is het vaste op het zee? We zingen. Is het een doel of is het een nee? Ja, jongens, dit moet niet meer, hè? Nee, dat is ook niet wat het is. Nee. Is het een doel of is het een nee? Is het een doel of is het een nee? Ik kom het zo ver aan de weg. Kom maar zingen. Is het een doel of is het een nee? Ze zijn allemaal geschminkt en bevrijd. Zing! Is het een doel of is het een nee? Ach, wie ook al willen wie zich niet vergissen. En dan is het een doel. Wie is het vaste op het zee? Zing! Is het een doel of is het een nee? Dus voor het omkijken voor zich alles zo vrij. Is het een doel of